Wat een prachtige dag, joh. Ja, een volle maartijdsdag. En dan hoe de temperaturen sprutsen. Gewoon wel laat de temperatuur in deze tijd van het eerst om bij de 8, 9 graden heen. En dan zit me joh natuurlijk 4 boppen. In het weekend een dip, maar rein, maar tak een weekend werd vol op de maartijd. Wel, joen en vannacht laat ik daarmee beginnen. Helder waar. En eerst nog rustig waar. Een temperatuur tussen de 4 en de 6 graden. De wind uit zuidelijke richting zwak lettermatig krijgt 3 en 4. En dan morgen een dag mooi op een nieuwe zinnen. En de zinnen had de oerhoorn, maar er komt ik wat meer bewolking. De temperaturen nog altijd prima, nog volop maaitijd. Tot bij 13 graden, neem het maar gewoon gruisem. En op Oudoorn luidt de temperatuur wat lager. Die had ik voor alle kustgebieden, om die zomaar heen, waardgebied. Maar dat komt omdat de wind uit het zuidwesten maar komt, meestens dus daar van het koude wetter. En dan terug naar sneeuw. Jawel, het weekend, het vooruitzicht. Sneeuw nu daar, droog in de joentijd, in de nacht al ruim. Temperaturen op sneeuw, ik denk zo om het bij de 11 graden heen. Sneeuw, ik sta 11 graden, bewolking, ruim, lichte ruim, letter een aantal buien. Manje, liek het te zinnen, waarom te komen, is het droog en heb ik het op een temperatuur om het bij de 10 graden heen. Maar die temperatuur, die rint takken weer wat op. En dus moeten we morgen maar weer even in het maartijdswaasje.